Eind juni nog hoe de vlag uit doet de Tweede Kamer theater redden. Bij volle protesten waar staatssecretaris Zielstra dwong om het theater op te nemen in het Riegje toneelselskippen met structurele stiepen van het Riek. Maar wel met minder geld. Theater tocht een oplossing vond te had, toch 4 mensen 30% te kwatten op het salaris. Maar dat mij dus net van het UWV. En dus had theater een probleem. De staatssecretaris bezuinigt, heel duidelijk. Maar gelukkig, dankzij de Tweede Kamer, zitten we wel in die structuur. Dus we worden meegenomen, we zijn heel positief over. Maar het houdt wel in minder geld dan we ontnota hier. Dus wij moeten reorganiseren. Acteurs Jan Arends en Marijke Geertsma jaren al jaren bij de verste ploeg van theater. Dit seizoen nog maken ze de cafévoorstelling Sterk Staaltje. Marijke, ik begin gewoon even alleen, ja? Alleen, hè? Ja. Ah, Jan. Ja. Ja, ik ga een vrouw om te stellen, maar er komt nooit een dief. Beiden werken al zo'n 30 jaar bij theater en volgen de 30% regeling aan. Omdat het 10 februari weer dat is mijn deal waar dat wij 30% inleveren moesten. En ik ben er echt een beetje ziek van geweest eigenlijk. Want ik denk, god, zo'n 3 hier bij theater en dan samen in één wordt er een stuk van je. Ik vergelijk het een beetje van je het 10 vingers en draai iemand in één wordt er zo'n 3 vingers missen. Nou, ik denk dat de acteurs het wel accepteren en ik begrijpen. Alleen de acteurs die komen op van hun rechten en dat is in Nieuw-Zeeland heel goed regelen. Dus dat begrijp ik. Ik ben in gesprek geweest. En het UVW had er over uitsprutsen. Maar het houdt wel in dat wij ons kerndoel halen moeten. En dat moet maar een afgeslankte organisatie op contractbasis. Er zal nou uiteraard praten worden met hoe het al moet. Ja. Nou. En dat de reorganisatie die het hun voor eigen stond, dat net accepteerd is bij het UWV. Daar zal toch iets oors voor in plak komen moeten. In september zullen bij alle mensen in verste dienst een partij wezen. En dan wordt duidelijk met hoeveel mensen theater trok.